ben niet zo van het rennen, maar wel echt van het meer sterk en ja, hoe zeg je dat, echt dingen wegsmijten. Maar ik vond vroeger vond ik ook al ja, dingen weggooien en gewoon zo hard mogelijk. Dat vond ik wel mooi en hoe ver mogelijk. Je bent hier dus bij Zwift Atletiek in Roermond. En ja, wij zijn een vereniging van met een 400 leden. Van allerlei soorten, van subtoppers tot hele recreatieve leden, tot rolstoelatleten. We hebben van alles. En ja, wij staan eigenlijk te boek als een hele sociale vereniging. Waar iedereen welkom is. Je hoeft geen sportverleden te hebben of een bepaald niveau. Je kunt hier instappen op 0, zeg maar. Het is natuurlijk wel fijner en handiger als je wel een beetje sportief bent aangelegd of wel een beetje conditie hebt, maar op zich is dat geen enkel probleem. Ik ben met rennen vooral begonnen, toen ben ik naar die lage hordes gegaan. Toen ben ik meerkamper geworden. Net zo ongeveer 2 jaar geleden ben ik ermee gestopt, want het was te druk voor mij met school. Toen ben ik verder gegaan met verspringen en hordenlopen. En nu zit ik bij kogeln en kogelslingeren. Ja, vooral gewoon het groep en hoe Wim juist trainingen geeft. Ook gewoon hoe hij met je praat, nou, hij begrijpt je. Hij wil gewoon dat je ook thuis wordt gewoon in de trainingen. En ja, gewoon een goede contact met je trainer hebben is ook echt belangrijk. Ik ben Wim Koenen, ik ben 56 jaar en ik doe nagenoeg 50 jaar aan atletiek bij Zwift, uiteraard bij Zwift. Ik ben er van jongs af aan bijgekomen. Mijn broer was lid bij Zwift. We zijn samen naar een bosloop wezen kijken. En ik zou het niet zeggen, maar dat vond ik toch wel leuk om aan de atletiek mee te doen. Uiteindelijk hebben we gespecialiseerd in het werpen. Ben ik nu ook werptrainer. En ik heb op nationaal niveau altijd gepresteerd. Ja. Het is een superleuke sport. Maar de dynamiek, de kracht, de elegantie, zou je niet zeggen, hè? Maar toch, het is een veelzijdige sport. Ik kom uit Reuver en zit al 8 jaar bij Zwift. En doe als specialisatie de werponderdelen. Wat is zo leuk aan werpen? Ja, het is gewoon mooi om het gewicht zo ver mogelijk te kunnen neerleggen, zeg maar. Zo. En ik vind de techniek ook heel erg mooi, zeg maar. Hoe je met de techniek niet eens met kracht, maar gewoon met de techniek verbeteren al zoveel verder kan komen. Ik zou zeggen, kom van die bank af. Als je tenminste niks doet en kom sporten. Het is heel laagdrempelig, het is ook nog super gezellig. Een hele leuke vereniging. En ik ben zelf 66 inmiddels. Dus het is geen probleem, het kan goed. Dus ja, als iemand eens een keer mee zou willen doen, het is bij ons heel eenvoudig. Je schiet gewoon iemand aan met een groen hesje, dat is een trainer. En zegt dat je een keer mee zou willen doen en dan weten zij je wel te verwijzen naar de juiste plek. Dat gaat bij ons allemaal heel erg gemoedelijk en heel erg makkelijk. Ja, ik zou zeggen, ja, probeer het gewoon lekker uit, want het is gewoon echt best wel leuk en je kan ook gewoon echt je hoofd ermee luchten eigenlijk. Dus het is gewoon echt leuk, het is echt een aanrader.